me. Help me, nigga. Wake up like what time it is. I gotta get a move on. I'm on the road so much I'm down to sleeping with my shoes on. Temple Boys. Ik denk ik heb de reaction gedaan worden. Maar ik heb die video gepost, ik denk zo. Maar je moet kijken op het channel ergens als je dat wil. Maar één guy heeft gezegd, Gala, heeft gezegd ik op Temple Boys. Nou, hij mannen react van hij is amper different listening. Amper die mensen luisteren maar verschillende muziek. Je luistert rap, je luistert kom, maar piano. Goed, je versatile moet wees. Shout out my boy, we luisteren waar we praten, die mannen. Temple Boys. Is het alweer? Die song kan weer gaan over kijk hoe heet hulle of iets is dat weer. Van ik weet die man is een type. Ik hoor altijd die man is een type muziek. En is iemand dat fietsen. Jee, iemand wat fietsen, jee. Mensen gaan uitvullen, hits het aan pijn, gooi pijnpullen. Ram explain gewoon met die game, hallo je vast aan het zijn zullen. Mensen gaan uitvullen, hits het aan pijn, gooi pijnpullen. We doen het insane, joh. Ik had zomaar geweten, wat ik er zei, ze gaan weer oor, hulle gaan heet, hulle vang pijn, hulle heet. Ik zomaar geweten man, jee. We gaan terug, zomaar weer vooraf. Mensen gaan uitvullen, hits het aan pijn, gooi pijnpullen. Ram explain gewoon met die game, hallo je vast aan het zijn zullen. Mensen gaan uitvullen, hits het aan pijn, gooi pijnpullen. We doen het insane, joh dit insane. We zoeken mijn medicijnen. Kijk je bij toe heitelen, say wat je bij toe kijkelen. Zo afvangelen pijn in pijn op, zien naar goeie ze pijnpullen. Kijk je bij toe heitelen, say wat je bij toe kijkelen. Zo afvangelen pijn in pijn op, zien naar goeie ze pijnpullen. Mensen gaan uitvullen, hits het aan pijn, gooi pijnpullen. Ram explain gewoon met die game, hallo je vast aan het zijn zullen. Mensen gaan uitvullen, hits het aan pijn, gooi pijnpullen. We doen het insane, joh dit insane. We zoeken mijn medicijnen. Anda tayo kay nila, bumi ka raw man rin zala. Lahat sa bakala ka pulog ya, hat siya po arafay sindatay nila. Bumi ka fat bat may naas, bumi ka educate nila. Lahat sa bala palibang us, pa ika us, visa ik mentay nila. Kay kibay to hay tala, say what si bay to kay kala. So afang alapay no pay na impay no to, sinakuya si pain pala. Kay kibay to. Nee, wacht. Ik zal verstaan, nee. Hoe kan mensen die muziek luisteren, maar dit is mijn type. Dit is mijn type beat muziek, Denny. Ik voel die vibe, ik support onze Afrikaanse muziek, maar hoe kan je zeggen, hij te willen, maar ik heet die, nee. Maar als niet, dit is mijn type beat, Denny. Laatste ding, jullie weet moest Die man zei, je kat is crazy. Ik weet ook hoe het zo glad is. Ik weet ook hoe het zo glad die voer is. Om mijn sympathie weg te steken. Hij zei, marabel is weg te steken. Ik weet. Nou waar is met ons allemaal komen. Alle guys gaan naar bij stage komen. Die sympathie. Hij ziet zo in zijn 20's, late 20's, 27 of 35. Ik weet niet. Je moet komen voor mij. Ik zei het facts. Als hij heet. Het is painful. Weet je, is waar. Ik zei, nee. Kan je toch goed op je internet wil zijn niet? Maar waar is man, hoe praat die man? Say what she bay to kay kala. So afang alapay no pay na impay no po.
is nie pyn pille. Ha, kykie by toe hy tille. Sy wat sy by toe kyk hulle. So afhang hulle pyne op pyne en pyne op pos en dan gooi is nie pyn pille. Ha, kykie by toe hy tille. Sy wat sy by toe kyk hulle. So afhang hulle pyne op pyne en pyne op pos en dan gooi is nie pyn pille. So moet jy by toe kyk hulle. Hier by toe sy pille. Ek sê nie wag, nie wag. Gebruik jou pypille. So moet jy by toe kyk hulle. Hier by toe sy pille. Ek sê nie wag, nie wag. Gebruik jou pypille. Lê ek hier al lokaleen. Nee, speel games in extreme. Ek pak my blouse uit. Hulle weet wat ek meen. Lê ek hier al lokaleen. Nee, speel games in extreme. Ek pak my blouse uit. Hulle weet wat ek meen. Ha, kykie by toe hy tille. Sy wat sy by toe kyk hulle. So afhang hulle pyne op pyne en pyne op pos en dan gooi is nie pyn pille. Ha, kykie by toe hy tille. Sy wat sy by toe kyk hulle. So afhang hulle pyne op pyne en pyne op pos en dan gooi is nie pyn pille. Mense gaan uitkyk uitvulle. Het sit aan pyn gooi pyn pille. Gaan explain gou met die game. Hallo jou vas dan syn hulle. Mense gaan uitkyk uitvulle. Het sit aan pyn gooi pyn pille. Ons doen dit insane, ja dit insane. Ons soek om my medisyne. Wacht. Gewoon af topic af. Of maar samen topic nog steeds. Af topic, samen topic. Dit is nog de tweede video wat ik wil berekenen. Maar ik zit al op die ding in mijn gedachten al de hele tijd al. Zien. Ik zit nou die hele tijd al met die van mijn gedachten. Nee. Zien jullie die guys nee. Wat TikTok dans doen. Dan gooi jy man het tong uit. Julle is 16. Ja sis. Stel ek gay. Maar ek die fout met gay mense nie. Maar dis dans hier jou tong is uit. Dit zombie op in die lug na 'n ander man se song. Wat dit 16. Jy wil 16 hier, ja? Ja, ek verstaan nie. Dan is skieren ook. Wat is skieren? Ik heb er nog niet uit van wat is hij. En ik zie zo bij nog op internet die. Ja, die jongens. Hoeveel gangster met die dans zien met de tong uit op TikTok. Hij gooit zo. Skiert ja, ik weet niet wat is die. Komt ik zo uit die lucht uit. Ja, het is mijn tweede video nu. Ik dacht, jullie gaan me nu heel tijd zien. Ik dacht, ik zo 2 keer dag, of elke dag post, of alle dag post, of 2 keer week post. Ik weet niet, maar subscribe. No hit, no, collab, tempo collab. Help me!